Dag beste mensen, over 3 onderwerpen wil ik het in dit praatje met u hebben. Namelijk de uitverkiezing, Gods gesprek met Job en de evolutie, die met dat gesprek te maken heeft. We beginnen dan maar bij het begin de vraag te beantwoorden van mensen die zeggen: als je niet uitverkoren bent, dan kun je het wel vergeten. Door hun voorganger is dat geleerd. Maar is dat ook zo? Velen hebben om die reden vaak zelfmoord gepleegd. Tijdens een tramrit door Rotterdam bracht een trambestuurder het onderwerp ter sprake. Ik heb hem toen gewezen op Openbaringen 17 vers 14b. Daar staat namelijk het volgende: maar het lam zal hen overwinnen, want hij is de Heere der heren en de koning der koningen. En zij, die met hem zijn, en nu komt het, let goed op, de geroepenen, de uitverkorenen en gelovigen. Zij allen staan voor de troon van God en loven hem. Er zijn dus 3 groepen mensen en zij allen staan voor Gods troon. De door God geroepene en de uitverkorene mensen, daar heeft God een speciaal plan mee. Er zijn echter ook gewoon mensen die het woord van God hebben gehoord en aanvaard hebben en zich toen hebben laten dopen. Dat zijn dus de gelovigen die normaal hun werk verrichten, een gezin stichten en dat onderhouden. Ze komen op de Sabbat samen met de geroepenen en de uitverkoren mensen om God te prijzen. Meerdere zwakke vertalingen hebben tot denkfouten geleid. Onder andere de vertalingen uit het gesprek van God met Job, die tegen hem zei: zie nu, Behemoot, welke ik geschapen heb naast u. Hij eet hooi gelijk een rund. En die Behemoot, die is door de huidige wetenschap Brachiosaurus genoemd. Ik heb het plaatje voor u meegebracht, dan kunt u hem even zien waar God over spreekt met Job. En dat is dit dier. En God gaat dan nog even verder, totdat we bij zijn staart komen. Die beschrijft God als een ceder, een boom van ongeveer 10 à 20 meter. Dat komt inderdaad overeen met de staart van bovengenoemd dier, wat ik u zo even liet zien. Als hij deze spant en een klap uitdeelt, dan vliegen je restanten nog 3 keer de wereld rond. Zulk een geweld kon dit beest maken. En nu komt de bedriegelijkheid van de vertalers aan het licht, die deze Brachiosaurus een nijlpaard hebben genoemd. De Statenvertaling spreekt nog over een behemoot. Nu is men geneigd om te zeggen: het staat in de Bijbel, dus het is zo. Maar niets is minder waar. Er zijn zaken volkomen verkeerd vertaald, waardoor wij op dwaalwegen terecht zijn gekomen. Dat geldt ook voor diverse uitspraken van Jezus door diezelfde vertalers, maar daarover later. Nu even nog terug naar het nijlpaard. U kent het staartje van het nijlpaard. Nou, dat is niet langer dan dat van een varken en kan dus niet vergeleken worden met de cederlange staart van de Brachiosaurus. Waar ik naartoe wil is dat als de vertalingen verkeerd zijn, dan houdt het op dat alles wat er in de Bijbel staat waar is. Natuurlijk staat een groot gedeelte goed, maar waar men er geen raad mee wist, vertaalde men het zoals men dacht dat het was. Er zijn ook vele weglatingen. En daardoor komen ook wanbegrippen, maar dan zonder dat het je gepredikt wordt. En zo gaat God verder in dat gesprek met Job. En dan spreekt hij over de Leviathan. Dat is de wetenschappelijke naam van de Kronosaurus.
Daar heb ik ook een plaatje van meegebracht voor u. Ik zal het even laten zien. Daarvan zegt God, je denkt toch niet dat je die met een angeltje kan vangen? Dit enorme beest, wat in de oceanen rondzwom ten tijde van Job, wordt door de vertalers als krokodil weggezet. De krokodil is echter een slap aftreksel van wat de Leviathan werkelijk was. Dat heeft u zo even kunnen zien. En waarom men dat zo vertaald heeft, is mij nu wel duidelijk geworden. De dieren zoals God die beschrijft, waren volgens de evolutionisten al miljoenen jaren geleden uitgestorven. En uit het verhaal over Job blijkt dat ze dus nog bestonden. Daar rondliepen. En dat is nog geen 5000 jaar geleden. En de vertalers stonden dus kennelijk achter de evolutiegedachte. Zelf ben ik van mening dat de evolutionaire onzin die onze kinderen op de school wordt aangepraat, kan leiden tot geloofsafval. En het thuis geleerde zetten ze overboord. Dan zou ik ook graag de mythe van de miljarden jaren willen ontzenuwen. De evolutietheorie heeft voor haar draaiboek heel veel tijd nodig. En daarom hangt ze de gedachte aan dat het heelal ongeveer 4,6 miljard jaar oud is. Uit het volgende blijkt dat dit volkomen onjuist is. Neem nu het fossilisatieproces. En geologen omschrijven dat als volgt. Wanneer een dier sterft, wordt het langzaam met stof bedekt. En in de loop van de jaren wordt het bedekt met afzettingen en zout. En het verdwijnt geleidelijk onder de grond. Na enkele miljoenen jaren heeft het een enorme diepte bereikt en door de druk die de opgehoopte grond uitoefent, raakt het dier geleidelijk versteend. Fossielen, echter, bewijzen het tegendeel. Er bestaat een fossiel van een vleermuis. Een rustende of dode vleermuis zit normaal gesproken in elkaar gedoken. En met zijn vleugels omhult hij zijn lichaam. Hier hebben we echter te maken met een fossiel van een vliegende vleermuis. Er is ook een fossiel van een vis die een andere opslokt. De vis had nog niet eens de tijd om te eten. En toen was die al versteend. Ook zijn er gefossiliseerde boomstronken gevonden van 10 meter hoog. Als deze millimeter voor millimeter ingekapseld waren, zouden ze al heel lang vergaan zijn door blootstelling aan weer en wind. Bovendien staan ze scheef, wat ook duidt op een snelle inkapseling. Hoe vindt de datering eigenlijk plaats? Neem als voorbeeld de vulkaan Hualalai. Lava is een ideale materie voor radiometrische datering. En tijdens een uitbarsting wordt het uranium gezuiverd van zijn afbraakproduct. En wanneer de lava stolt, begint het verweringsproces opnieuw. Het is net alsof deze natuurlijke klok opnieuw in werking gesteld wordt. In 1801 was er op Hawaii een uitbarsting van die vulkaan, de Hualalai. En in 1967, dat wil zeggen 166 jaar later, werden er radiometrische dateringen uitgevoerd op die lava. En volgens de kalium-argon-methode had deze een ouderdom van tussen de 60 en 160 miljoen jaar. Volgens de uranium-lood-methode een ouderdom van 3 miljard jaar.
We zien dat deze fantastische cijfers niets gemeen hebben met het werkelijke cijfer van 166 jaar. Hoe kan men op een dergelijke dateringsmethode vertrouwen? Het wekt geen verbazing dat de ouderdom van de aarde met behulp van ditzelfde uranium-loodprocedé is geschat op niet minder een fantastische cijfer van 4,6 miljard jaar. Een van de redenen dat dergelijke fouten gemaakt worden is het volgende. Radiometrische datering wordt gedaan met behulp van de lichtsnelheid, die als een standaardmaat beschouwd wordt. Deze is echter niet constant, maar neemt af. Het is net alsof de standaardmeter bijvoorbeeld 2 keer zo klein is geworden. Als uw lengte 1,70 meter is, zou u plotseling 3,40 meter lang zijn. Op dezelfde wijze geldt dat als de standaardmeter van de tijd kleiner wordt, de verkregen cijfers te hoog uitvallen. Eigenlijk hebben alleen de Bijbelse geschriften echt gezag waarop we kunnen bouwen. Als we de tekst nemen zoals deze is, zonder de 24 uur per dag te vervangen door perioden van verscheidene miljoenen jaren, kan uit de Bijbel een ouderdom afgeleid worden van slechts enkele duizenden jaren. Iets om over na te denken. Ik wens u Gods rijke zegen.